Sanjo? Felle vrouwen. Vrouwen zijn feller dan die man. De punten. Hoeveel? Ah, nee toch. Oh, je kan ook niet meer tellen. Ik hoor niet meer, hè. Ik zie niet meer en het word ik niet meer. Wat is mijn speltje, derde? Wat vond je van je beurt? Geweldig min. Verdorie. Ja, laat hem dat nog wel. Ik heb ook in het verpleeghuis gezeten. En daar hadden ze een over de 100, zomaar. En dit met nieuwe bakken. Doe jou de apparatuur de schuld? Een beetje te smal, Poortjes. de gaatjes. Vrouw Ketellapper. Ja, Jo, ben je van de favorieten van familie, hè? nee. Nee? Nee nou. Jawel, van deze kant. Ja, ik ben hier de hoogste. Echt waar? Ja, echt waar. Oh, was niet. Ja, dat zeggen ze. Is iedereen de favoriet? En dan ben ik niet eraf jij. Zou het genoeg wijs voor de overwinning? Nee. Nee, dan ben je altijd nog weer die hoge binnen zeggen. Mevrouw Koopmans. Jo, maar dat 46 punten halen. Wat zei je? Jong, u moet 46 punten halen. Dan heeft u gewonnen. Nu is het kampioen. 49. Ik ga bekendmaken wie er deze middag kampioen is geworden. De tweede plaats is voor mevrouw Ketellapper. En de eerste plaats, de kampioen, ja, mevrouw Koopmans. Een groot applaus. Wat is jouw eerste reactie? Ja, geweldig. Ik had er niet op rekenen.